Ja, wat? Ja. Waarom lacht hij zo? Ja, dat vind ik mooi. Ja? En ik vind het mooi. Maar omdat er wat kruid. En dan wordt er wat, hè? Alles wordt in hen gereden, dat wil hij hebben. Ook als we wat wetter hebben, dan krijg ik bij de kraan en dan moet ik wat wetter hebben. Oh. Maar zit hij nou in de hindervretten om die? Hij zegt, dan gaan we nou wat heen vrennen. Nee, totaal niet zo. Een apart beest. Ja, jongen, dat is zo. Ik ben niet een paard, maar hij weet. Zo. Oh jongen, een paliksem, wat is het hier? Kom maar. En dan wordt dat hier helemaal lekker in. Je zit er op een kop in. Kom maar. Zo. Nou doe ik dat zo. Kom maar. En dan leg ik dat zo down. Zo. Neem je erin. Dan raad je hem hier. Hop. Daar ben je heen, zie je. Hoe vond hij het? 30. Gaat heen. En die rint mooi of mooi? Nou, die geeft me altijd wel aardig achterom. En hij had een apart nestje. Dan gaat er iemand in de kast daar. Kun je hem zien. Ik denk dat het direct maar naar boven tuig is. Maar één waasje. Zo, zo wel. Dan gaat het direct in zijn nestje. Dan laat je geen eigen. Dus alle hinden zitten bij elkaar en die is apart. Ja, die is apart. Ja. Die hen die jaren daar. Ja, die had hij officieel ook, maar dat past niet. Nee? Nee. Ik zeg net. Ja. Mijn pas, ik word net nog. Ik weet niet wat het is. Hij wil wel, maar die won wel niet. Maar krijgt hij dan op een beul? Ja, van die hen, hè. Ja? Ja, ze peken hem helemaal... weet je wat het is? Hen is bloeddorstig, jong. Ja? Ja, Bloeddorstig. bloeddorstig. Jong. En een hin? Ja. Weet je niet wat dat is? Nee. Maar dat is zo. Maar nou heeft er even rust. Nou, hij had er rust. En ik leef de hele dag in heel om Skarli. Nou, ik ben op de tuin nog een gang mee. Ja, het is nou de wier. En dan komt er een bij me daar. Ja, hè? Ja. En dan wordt weer te zien, dan ben ik wel erdoor. Ja? Zou je het meer maar meestal dan maar hin? Nou. Oh, het zien ze. Maar ik heb er goed man voor. Of hij het in de gaten dat jou ik een appartement binnen. Nou, dat is zo bij hè. Zo is het ook zo, no? Hè? Vind je dat? Ja. Ja, nou ja, dat we dat waar. Juist hem. Nou, en die honden en die hen kan goed maken afzetten. En dat scheelt. Ja, dat vind ik prachtig. Dus je bent een mooi ploegje mooi in het terrein. Ja, jongen, ja. Maar met een sponsje hier, dat is geweldig. Nou, misschien is het hij mijn ogen, no? Juist hem. Ja? Kun je wat opsmikken? Oh, vrouwen, hè? Wat? Vrouwen met een ogen. Jou net? Nee. Ik vind er niks hoor, ik vraag gewoon een tomaatje op. Ja? Nou, dat is ik schande. Spang je altijd tussen de hinden om en dan vier je zelf en die is lekker. Nou, dat zeg ik dan dat ze het lekker ben, maar ik ben net een mooie vriend. Ik ga even een ogen van een vrouw. Nou, dat is beter of niet? Wat een ogen voor een vrouw? Ik ga even een ogen van een vrouw. Van de vrouw? Van de vrouw. Die snap ik ook net. Ja, toch. Ik ga even een ogen van een vrouw. Een ogen. Oh, Ja, toch?
het nou erop? Ja, ik heb Oké. een stadje. Ja, vries, hè? Maar de kop erbij hebben. Ja, dat is het mooiste hier. Nou ja. Nou, zo'n beetje die maar zien plezier kunnen, hè? Want dat bij die hen net, dan maar het samen was. Ja. Maar een jong gaat hij wel weer bij de hen? Ja, jong ook me weer bij, dan moet er maar rijden. En hoe dan je weet ik niet. Zo ben je dan ook wel weg. Maar als deze hen naar voren gaan, dan deze hou ik me wat. Ja? Ja. Als je aan het hier, dan krijg naar je hen. Oké. Maar dit is een bloot. Ja, maar die moet wel, hè? Ja. Goeie. Goeiedag. Wat ben je on, man? Wat ik aan het doen ben, dit denkt er ook meisje. Wie die weet? Ja, is weer, hè? Het regent, hè? Kan ik daar naartoe? Nee, dat kan er niet door. Elke dag met me hebben we ook. Je moet zelf door die camper erop. Ja. Waarom? Waarom? Ja. Maar zeggen, vogelstront erop. Het rent al je, wat erop regent, het rent al je naar beneden. Dus ik maak je elke dag die camper erop. Elke morgen, zo'n 8. Maar dat maakt het verschil van het waar. Nu, ik had de hele shit kon. Ik ben er al helemaal mee. Nu doe ik het dak nog even. Ik dacht dat het al begint te regenen. Nu doe ik het dak nog even. Nu maak ik het dak nemen droeg. En dan haak ik mijn moesje. Nou, op een gegeven moment dan heb je het al je nog en dan nam je hier een stellingdeel of iets. Nee, hij had geen stalling. Deze camper is nog hier al direct. Het oor hier. Maar ze hadden maar als je het netjes houden, hij er geen werk van. Jawel, elke morgen te poetsen en te doen. Maar ze hadden, nu ben je lekker boeten. Nou, maar ze hadden, nu kom je hier meer. Het is je te heel. Dit is monnikenwerk. Nee, want dit is domwerk. Zo, een stukje wat, zo, dat moet er even bij. Amerke bij me. En dit is een speciaal spoensje, dit neemt al je water op. Maar op het dak, dat zit ook niet in. Nee, dat is net zo. Wat vind je er nog van dat die man altijd met die camper bezig is? Nou, dat is beter dan mij voor de futten rent natuurlijk in huis. En het is net een huiselijk type, dus wat dat betreft, dus hij moet boeten wijzen gewoon. Hij moet gewoon boeten. Ja, maar dan ga je een leuk weer van, dan maak je net in hoek. Daar reageer ik net op. Dat moet wel. Het is een onding, maar ja, het moet wel even op. Hoe vaak doe je hem dit? Maar iedere dag. Van mei tot oktober. Of het moet met bakken uit de hemel komen. Dat doen we het niet. Maar anders, we hebben wel eens met een paraplu zijn we hier op en neer gegaan. Maar ik zeg, we worden toch nat. Dus maakt het uit, weet je wel. Zolang ik hier woon, dat is 12 jaar, zwem ik hier al iedere ochtend. En ik 20, zolang ik hier woon. 20 jaar? Ja.
Maar het heeft gewoon iets. Hè. Het jouwt je gewoon even een kick. Zo fijn, dat wetter is heerlijk. Hè? Ja. Maar ik hou er echt van. Ik hou er echt van. Ja. Het is lekker dat koude bad even heerlijk. Ja, hè. Je kan de douche ook nemen, maar het is puur natuur, hè. Puur natuur, ja. Een week geleden was ik dus een paar dagen in Duitsland. Het was 38 graden. Ik denk, oh, mijn IJsselmeer. Want dan ben je, als je dus 's morgens gaat zwemmen en het is zo warm, dan ben je de hele dag fris. Dan heb je dat Ja, toch heerlijk. Ja. niet. Ja, dan Nee, heb ik je kan dat. er echt niet buiten. Nee. Heerlijk. Nee, dat is het zo. Het is echt jammer als het afgelopen is. Want als het onder de 14 graden is, zo 30 graden, dan moet je eigenlijk stoppen. Ja. Maar dat vinden we allemaal erg, Ja, hoor. dat vinden we Daar worden we heel triest van. Vorig jaar ook, toen zei ze, ja, niet ineens. Nou, we houden ermee op, hoor. Ik moest helemaal afkicken. Werkelijk waar, ik heb er wel een week, 2 weken over gedaan. Ik vond het zo erg dat je 's morgens om 9 uur niet meer even lekker erin kon, hè. Dus moe maar weer. Mooi weer. Ja, mooi weer. En ik hoop hele september nog. Ja, dat hoop ik. Echt weer. Ja. Dat is ook fijn vinden. Ja. Heb je er zin dan? Ja. Ja, je bent een mooie vogel. Ja, het is goed zo. Nou, dan gaan we eerst eens kijken wat je weegt. Hè? 800 gram. Zo. Heel goed. Stel dat hij wegvliegt en hij is helemaal uit zicht. En hij wil op dat moment niet terugkomen, dan heb ik natuurlijk een heel groot probleem. En ja, ik wil toch die vogel altijd graag weer terug hebben, logisch. Dus dan kan ik hem weer terugvinden met het zendertje. Kom. Ga maar in. Hop, hop. Goed zo. Zo. Snaveltje intrekken. Heel goed. Zo, Keetje. Nou. Dit is Kate. Dat is mijn sletvalk. Mijn jachtvalk. Hier ga ik altijd mee op kraaien jagen. En het is een mooie dag ervoor. En doe je dit vaak? Ik probeer elke dag met Kate te vliegen. En hoe lang heb je ook Kate al? Ik dacht dat dit is zijn 7e jaar. Dus dat is heel gevaarlijk, want in een huwelijk is het 7e jaar vaak doorslaggevend. Maar tot nu toe gaat het heel goed. Ik heb hem als hele kleine vogel gekregen bij een fokker. Nou, daar heb ik hem opgehaald en ik heb hem zelf afgericht. En ik weet nog goed, de eerste maal dat hij los mocht vliegen, dat vergeet je nooit weer. Dat is zo ongelooflijk spannend. Want er is niets wat hem bindt. Er is geen enkele reden om bij mij terug te komen op dat moment. Ik heb hem wel getraind. Maar als hij zegt van, joh, zoek het uit. Ik ga mooi naar Denemarken of we gaan naar Scandinavië. Kan ik hem niet tegenhouden. Succes! Dankjewel. Wat denk je ervan?
De beloning. Ik ben helemaal gek van die vogel. Dus ik vind hem echt mooi. Hij vliegt ook mooi. Zo dame, wat denk je ervan? Ja, het is mijn leven en mijn passie. En dat maakt het heel bijzonder. Heel leuk, want dat is al je dingen, zoals speeltjes en zwemmen. En leest ik al je dingen kennen, al je meisjes bedoel ik, al je meisjes leest kennen. Dat is eigenlijk wel het allerleukste, vind ik altijd. En dat is al die coole dingen. Zoals? Dit! Dit! Maar is er niks aan? Maar is er in ieder woorden sleet tot de blauwe drek? Ja, maar, Nee, dat is als je niet dan het idee hè? Als je net vies willen worden, maak je net mooi dan een speelweekend. Dat is echt heel dom. Ja. Want ja, je hebt toch, je kan kiezen hè, of je doet net mooi of je wil mooi. Maar als je wilt mooi doen, dan maak je wel denken, ja, je wil wel vies natuurlijk. Dan springen ze in sleet dan. Alleen, je mag wel douchen, want het stonken wordt. Dat is het nadeel. Ja, en dat is Rianne. Ga broek. Dat is echt alles. Ja, springen. En bij speelweekend krijg je dus samen mooie broek. Ja, dus stiet op, Marijke, die kan je lezen. Nieneke, Jantina en Jana. Dus je hebt wel een gezellig ploegje. Ja! Dit is het leukste groepje ooit. Ja! Maar winnen, dat slaagt het nou net niet helemaal. We zijn een beetje helemaal onderoor, maar toch, we hebben lol, dat is het belangrijkste. Goeie. Wat ben je on dan? Oh, ik zit van het water genieten. En van een pilsie. Ja. Dat is dus liedste Droomers, dat is het liedste van stijl. Hoe dat ben je horen dan? Nou, we hebben nog een die is een slagje groter. Hij is wat smelter, maar hij is wat groter. Maar deze heeft wat een breder kopje. Krijg wel een baasje. Dan ligt het er in orde opzicht denk ik op de baas? Nou, ik kan wel koppig wijzen, ja. Oké. Ken je ze wat baas, had je ze letten? Oh ja. Nou, als ze echt lelijk willen, ze trekken per hond trekken ze 300 kilo voor.
Nou, dat als hebben we net ook. Ja. Maar die stil je. Ik ben ontwoord. Maar als ze dus echt lelijk binnen, dan is het nergens. Nee. En hij dat wel eens hand? Nee. Oh, tje. Steek dat erop. En wat vind je nou zo mooi als zulke grote honden? Het karakter. Ja, koppig. Rustig. En als ze de steen moeten, dan steen ze er. En je had het ook voor jou? Ja, ik denk het wel. Dus je mag jezelf wel laaien? Dat is een lastige niet, hè? Dat is een streekvraagje. Ik denk dat iedereen hemzelf wel een beetje laaien mag. Aan de andere kant zeggen ze, verdomme wie ik maar een oor denk. Ik denk dat iedereen dat wel wat heeft. Wat is de hand uit ik? Ja, kun je kraaienblikje. Nou ja, ik ben in het dagelijks leven stratenmaker. Een hobby is jong. Ja, Sadewaan hebben we wat met cd'tjes begonnen, wat singeltjes maken in de tijd. En het bekendste is op een fiets naar Hargema. En nu hoop je wat een nieuwe hek omgeslaat. Show met een gatje. Sadewaan. Dat moet een nieuwe hit worden. Ik hoop het al. Toen ik ben geworden, dat wie een vreemd verhaal. Wie is weer bevalling, want toen zei ik die jongen de haal. Ik hoe er net uit, nee ik wist net hoe dat moest. Toen zei mijn memke, harkje maar goed. Druk maar op het krapje aan de linkerkant. En zocht er het gatje aan de rechterkant. Hij hing het aan de lipke en loop daar maar aan. Want zaakje, het zaakje bestaan. En ben je al een beetje herkend? Ja, vooral hier geen beurs in de tellen. En op werk wel eens. Voor per week alleen weer een grens aan het werk. En dan komt ook zo'n opzichter kwam beurs en die wil mij meer op foto. Oh. Dan ben je in Grijnsland. Dat vastje vonden ze ook mooi. Dus je gaat de goede kant in mijn carrière? Ja. En ben je hier op vers gezoerd? Nee, ik had zo met een gatje. Ja. En ik had wel een levensverhaal. Hier is meer. Een levensverhaal hoe je op dat gatje? Ja, hier zit dan stukjes in. Nou ja, hier liet ze boeken weer. Ja, dat is ook zo'n ding. En de eerste faam kreeg. Toen moest niet tot gatje zetten. Ja. Ik ben hier wachtje, toen kreeg ik mijn eerste faam. We lijn op de bank en ik zie toen haar bij haar. Ik kreeg dat kring net los, nee ik wist net hoe dat moest. Toen zei mijn famke, harkje maar goed Bram. Druk maar op het krapje aan de linkerkant. En zocht er het gatje aan de rechterkant. Daar hing het aan de lipke en loop daar maar aan. Want zaakje, het zaakje bestaan. Goeiedag. Min wel. Oh. Huh? Allee, druk maar op de krapje aan de linkerkant. En zocht er het gatje aan de rechterkant. Hij hing het aan de lipke en loop daar maar aan. Want zaakje, het zaakje bestaan. Wat vind je nou zo goed aan Bram? Of gewoon Bram? Bram is net goed. Bram is heel gezellig. Ja, maar Bram kijkt alle kanten uit. We hebben ook een hele grote vriendschap nog met z'n beiden. Oké. We zijn sinds dat Bram hier komt, ben we grote kameraden. Dus, Oké. Ja. Dus er is een klik? Ja, dat is een klik. Ja. En we leiden overal om de Jan Prudde willen. Ja. En dit is jouw hobby? Dit is mijn hobby, ja. Hier zit ik daar je wordt. Ja. Want ja, ik ben ook gehoord en dan zeg je wat de muziek maakt zien. Wat zijn de mogelijkheden van gewoon Bram? Nou, Bram had aan een praten gewoon. Juist ik dat clipje in TV Oranje. Nou, dan komt er even binnen op noem maar over. Nou, dan vind ik dat mooi om te zien. Tuurlijk. En dan denk ik, hé, maar zijn we zien, dan gaan we maar z'n beiden maken. Hè? Ja. Ja. Daar hing het aan de lipke en loop daar maar aan. Want zaakje, het zaakje bestaan.
und Mond. En één keer goed. Hoe is dat mogelijk? I'm singing in the rain, just singing in the rain. What a glorious feeling, I'm happy again. I'm laughing at clouds so dark up above. And the sun's in my heart and I'm ready for love. Let the stormy clouds chase everyone from the place. Come on with the rain, I've a smile on my face. I walk down the lane with a happy refrain, just singing, singing in the rain. Dit is dus de liefdesbrug. Vanaf nu kan je dus gewoon je stokje hierop hangen. En dan kan je het slot dicht doen en het sleuteltje in het water gooien. En dan blijft die stokje hier altijd aan hangen. En de liefde ook? Ja. Het is eigenlijk de brug die verbindt twee oevers en de liefde die verbindt twee mensen. Ja. En heb je dat zelf bedacht of? Nee. Dus dit is een liefdesbrug. Ja. En zijn jullie ook verliefd? Nee. We zijn gewoon goede vrienden. Oké. En hoe gaat het dan, die vriendschap? Nou, Thomas die komt 2 keer per jaar naar Nederland. En, Waar woon je dan? In Zwitserland. Oké. Ga verder. En nou, als hij dan hier in Nederland komt, dan gaan we gewoon samen spelen en zo, leuke dingen doen. Maar, en hoe zijn jullie dan vrienden geworden? Nou, ongeveer 8 jaar geleden. De oma van Thomas, die woonde tegenover ons. En toen ging ik een keer toen zag ik hem en toen dacht ik, hé, die ken ik nog niet. En toen gingen we een beetje spelen en zo. En dat is tot nu toe dus nog gebleven. Wat leuk! Ja. Je hebt gewoon net siletjes te broek. Ja, wij hebben ook wel een sletje nodig. Dat is echt een leuke niet, Ja, hè? deze hebben we sowieso al. Ja, daar heb ik een jasje bij. Nou, maar heb je het draaien. Deze nog groter. Nou, maar dan doe je daar een touwtje omheen, hè? Ja, dat kan ook. Hoppa. Kink het een winkel Nee, het is net een winkel, nou. Want ik verkeer niks. Ja, als er maar dingen was die zei, nou, dan vind ik dit zo mooi. En dat steekt me zo mooi. En dan zeg ik, nou, vooruit, jammer droog was of zo. Nou. Want dat is echt zo, hè. Maar de klanten die als ze het geweldig vonden, ze hebben die in een envelop. En dan komen ze maar bloem, als maar droog was, als maar een oor, ditje of datje. En dat is dat van mij. Nou, dat is geweldig. Toen wij hier begonnen, alles van die losspel wat wij hier toen daar hangen, de meesten vonden dat zo prachtig. Ze zeiden, nou, als wij wat hebben, zullen we dat hier dan ook maar brengen. Nou, ik zei, dat wat apart is dan mooi dat wel. Nou, dat weer goed. Dus, en zo is het hier nog vol. En ben je hier graag? Ik ben hier al in de waarde medisch, want dan hier het mij te bord. Ja. Oh nee, dat moet je zelf. Laatst heb ik in waar de medie begroette me al samen. De meesten had ze hier dan tegen de tegen doorkomen stellen. Dus toen heb ik het scootje zien geweest. Maar ik ging brief op het door, zet het dan maar achter huis thuis daar. Nou, dan kwam ze thuis en dan zit er de hele pups door. Dus dan kun je het voor de inhouden en dan je maar weer heen. Oh, dan brengen meestal het speel bij waarom? Ja. Want ze brengen het wel altijd waarom? Nou, dat beeld ik wel eens hoort. Wat waar, hè? Echt wie? Ja. Nou ja, dat deed dan net anders. Nee. Bob is dit een
Een ding vol mooi schelpen. Maar van die Kom maar mooi, ja. Vind je vroeger wel reet dan? Ja. Of vind je dat wel kleur? Wat ze vroeger net heen, joh. Is het versteld van. Toen wisten ze nog meer dan wij nou. Ik moet oud spul hebben. Je gaat je hogerhuiszaak spullen en die speelt 1895, dan moet ik oud spul hebben, dan moet je weer aan weten. Hè? Ja, dan ben je aan het, hè? Die had alles. Ja, is dat zo? Ja, wees. Ik moet nou een politiepak hebben. Een oud spul voor een arbeider, waar ik versies in zing. Dus dan is Anna de place to be. Hè? En wat kost dat? Nou, niks. Niks? Of niks. Ik zei dan altijd, doe maar wat in een envelop. En dan kunnen wij als naaisters of als helemaal van de hier op mijn losspel. Ik jou dan nog die op mijn losspel. En dan kunnen wij, nou dan heet de meesten wat een padje. Ja. En ben je meestal wat gul? Ja, valt mij niks zo aan. Maar ja, we hebben nog wel wat crisis, hè? Ja, merk je dat? Ja, dus langzaam schrikkelijk niet meer, hè? En dan moest je van die bruine hozen onder hebben, no? Ja, deze maar eens even proberen. Maar waarom vreeg je ook geen geld? Nou, voor die op losspel. Van Droriep, hè? Ja, maar als je nou, hoe maak je nou geld vrij? Dat kent dan nooit. Want dan zo'n je zeggen, nou dat is €1 en dat is €2 en dat is €3. En dat is van zo'n squallen. Wat juf nou krijgt maar kwam voor die bandjes. Nou, dan maak je of zeggen van, nou dan dat. Nou, dat werkt net. Dus dat zijn nou de hele bubs mooi en dan kun je ze mooi thuis alles even passen. En dat is toch vol mooi, hè? Beige mantelpakje. Ik heb hier plakboeken. Nou, dat is echt heel leuk. Om dan te zien dat de mensen bedankjes doen, no? Nou, dan zien deze is prachtig mooi al je. Hè? En dat komt hier allemaal vet? Ja. Nou, zie je hier de hele familie Flodder. Maar dat lijkt mij nogal wat werk voor jou, of Ja, er zit wel wat werk aan, ja. We met z'n allen dan maar even spinregen vanzelf, hè. Want dat spul, die moet graag hoor, die beestje boer hier. En vooral nou dat ze hier zo hangen. Ja, dat had dus Mattensaf van mij betaald, ja. En was je jou ook, of? Nou ja, meestal komt het smarig weer om. Dus dan neem ik weer een tas vol wasje in mijn huis. Nou ja, en dat maakt ik, want die witte scheltjes hadden maar wat stissel in. Nou, dat doen ze hier daar niet meer, no? Nou doe ik dat ik haast net meer, hè, want ze hadden het dan net erg in, hè? Nee. Nou, dan mag je ook dit jakje maar aan, denk ik. Ja? Nou meid, bist je eruit, zo? Ja, zou je het wel best, hè? Nee, daar heb je een Ik vind het wel goed, hè? Kijk maar erop. Dan moet dit wel even zo, hè? Ja, want door dan zul je die niet nooit rijden. Oh ja, dit moet er onderweg natuurlijk. Ja.